Jelle, en via bij je aan een video van mijn zin. Jelle. Ja, kijk. Ik was moest op de spring. Toen was er een werkzaam en het niet gegaan voor die depot nu. Ja, ayun werkzaam. Ik denk wel ik is een van de eerste sterkste soldaten. Ik zei nou wie niet. Dit één is me toch genoeg. Toen was hij hier of me aan het denken. Anyway. Ik denk dat oktober periode zal krijgen. Van maart af. Van maart af. Ja, oktober periode te krijgen. November ik zie niks. December ik zie niks. Die mensen zeggen mij graag vet. Ik is fetty. Ik is fetty. Die is mijn lichaam. Mijn mother lichaam. Zeg ik wel. Jelle. En nou raak ik bekomen. Nou zeg ik. Maar allemaal verraten voor mij. Hoe raak ik zo druk en zo aan het. Right? Nou ga ik kliniek toe. Ook, hij heeft mij gezegd 2 maanden. En ik kan niet abortie doen. Dat ik moest nog maar aan de optie wel gedaan. Want ik is nog maar veel. Ik kom uit met die boek. Nou, aan de meisje, niet aan de straat. Nou, zij kent van mij en van mij zo. Nou, waar zij. Ik zei van, hou het maar nog stil zingen. Dan ik nog gedaan. Nee, maar daar is die mensen met mij kennen. Ah, hier is nog geen. Ik zei van, maar ze met stil zingen. Ik ga nog niks zeggen. Tjalla. En ik bleef doodstil. Ik dacht, hoe kan ik met mensen? Ja, hij is nog niet. Hij was nog niet 2 jaar. Ik zei toen, ja, dat was, nee, ik had naar birthday uitgevonden. Dus ik had op Mazels birthday uitgevonden, die 17 januari. En dat is toen vies. Ik zie je boek weer, ik zie je pillen weer. Ik kom van niemand zeggen. Nou, laat weet ik moest nog mijn vrienden. Die weet me nog denken dat ik is. Want ik zei toch wel mijn periode is mistig. Nou, laat weet ik wel man is zo en zo man. Dus, tjall. Kom het dus zo. Ik heb nog meer mannen zijn. En dan heb ik al 17 uitgevonden. Die 10e februari. Toen zei ik mij maar. Weer een boodschap, Jill. Weer een boodschap. Nee, ik heb die boodschap gestuurd. Ik ga liever mijn land stellen. Ik ga nog eens doodgemaakt worden. Dit omdat ik weer zwanger is. En ik heb zo naar haar gegaan en ik zei, maar ik ga niet zien met een kind. Ik loop met die therapie. Ik ga het zo zeggen. Jill is heel laag zaken. Anyway. Zijn story is nog al eens zo lang. Want ik weet niet wel het verwacht. Ik weet dat even niet lachen, maar ja, en eventually het meeste van de mensen ook eens uitgevonden met die gender reveal. En ik weet dat was eens, wow, another one. Like, rechtdag nog maar niet in Marcel, rechtdag nog. Maar toen was het ook rechtdag nog en hij is nog hier. Wat gaan we langs maken? Die had te zeggen, gevaar. En mind you, jelle, ik heb een droom gekregen. Ik kreeg een boy. Mijn tweede droom was. Ik kreeg, nee, mijn tweede droom was waar hij me schop. En hij heeft me zo geschopt, dus hij droom waar hij me geschopt. Anyway. Maar ja. En meeste mensen, ja, meeste mensen heeft uitgevonden met die gender reveal. En maar mijn auntie ook nog de 25 januari voor mij gezegd, ik is with child, zeg van. I am with child. Toen heb ik al reeds 17 uitgevonden. Ik is with child. Mijn pa ook voor mij zelf aangezegd. Ik is with child. Dus zei hij voor mij. Nee, ga zien. En hij zei voor mij. Hij gaat omlopen. Jalla. Hij heeft mij gezegd. Zei ik. Ja. Wie zal nou het met. Laat ik bieden maar. Maar ja. Zijn story is eindelijk zo. Dan is het van ik het ook maar je stil gauw. En toen na die gender reveal te beginnen ik ook eindelijk te
pop. Ja. Maar ik ga jullie die bird story vertellen, want twee bird stories. Eén voor de week.